Hoeveel van je liefdesleven ligt achter je? En hoeveel van je liefdesleven ligt voor je? En wat ga je ermee doen? Het is 2024 en ik ben 70. Voor het eerst echt verliefd. De grootste verdriet komt van de grootste liefde. De grootste pijn van de grootste genot. Het is een soort ontdekking. Ik ben smoorverliefd. Ik sta in de fik. Ik ben 78 en ik laat me bekijken. En dan kijk ik hem aan. Ik heb me nog nooit zo laten bekijken. Het voelt gewoon alsof ik leef.